Yo mensen, welkom bij deze nieuwe FIFA 21 Legion uit het Career Mode. In deze aflevering hebben we best wel wat leuke wedstrijden, maar ook wat lastige wedstrijden. We hebben hier een wedstrijd tegen Arsenal, zoals jullie zien. Ze staan 10e, wij staan 9e, maar Arsenal is gewoon een goed team. Ik ga even naar mijn kalender toe, want we hebben nog meer lastige wedstrijden. We hebben nog een wedstrijd tegen Tottenham Hotspur, dat wordt ook lastig, dus gelijk de week daarna. Dus gewoon, ja, als Tottenham tegen Tottenham Arsenal is altijd gewoon, dat is altijd een kraken in Engeland. Niet de derby of zo, gewoon een, zijn gewoon grote concurrenten net als Ajax, Feyenoord. Maar ja, wij moeten dus tegen Arsenal en tegen Tottenham. Verder hebben wij nog wedstrijden tegen Aston Villa en tegen Sheffield United. Dus deze twee gaan we spelen. Tegen Arsenal gaan we spelen en tegen Tottenham gaan we spelen. En ja, ik verwacht dat het beide wel lastig zullen gaan worden. Maar we moeten gewoon zorgen dat wij allebei misschien minimaal gelijk kunnen spelen en misschien zelfs kunnen winnen. Er zijn ook nog eens tijdwedstrijden, dus dat is ook wel weer een voordeel. Verder hebben we dan de wedstrijd tegen Aston Villa en tegen Sheffield United. En hierbij moeten we gewoon twee keer winnen. Tegen Aston Villa moeten we winnen. En tegen Sheffield United ook. Deze wedstrijd ga ik gewoon simuleren. En ik ga ze niet snel simuleren. Want ja, voor hetzelfde gaat spelen we in één keer gelijk. Of verliezen we zelfs. Maar ik ga hem gewoon simuleren. Dat als het mocht fout gaan, dan konden we er altijd inspringen. In de vorige aflevering hadden wij ook al wat wedstrijden gespeeld. Hadden 0-3 verloren tegen Manchester United. 2-2 gelijkspel tegen West Ham United. 1-1 gelijkspel tegen West Bromwich Albion. Die wedstrijd had ik toen gewoon snel gesimuleerd. Ik had eigenlijk verwacht dat we zouden winnen. Maar we speelden dus gelijk. En verder hebben we 0-1 gewonnen tegen Southampton, gelukkig. Dus ja, het gaat allemaal wel een beetje moeizaam, moet ik zeggen. Want de maand daarvoor hebben we ook heel veel verloren. We begonnen echt heel erg lekker aan de competitie. Maar eigenlijk, ja, na die eerste maand. Ja, dit was eerst, maar na de eerste maand is het eigenlijk bergafwaarts gegaan. We hebben één keer gewonnen tegen Leicester City. We hebben daarna nog één keer gewonnen tegen Southampton. En dan één keer gelijk tegen West Bromwich. Dus het gaat niet echt lekker. Maar we moeten gewoon weer even onze vorm terugpakken. Want we begonnen echt super goed. We staan trouwens wel 9e. Dus ja, nog steeds niet super slecht. 9e is gewoon oké. Het bestuur dat ik een beetje rond de middenmoot kom. En dat is een 9e plaats wel. En het is natuurlijk ook het eerste seizoen weer terug in de Premier League. En we zijn gewoon echt bezig om het topteam op te bouwen. En dan moeten we volgende seizoen wel gewoon echt proberen te kwalificeren voor Europa. Maar dit seizoen is ook gewoon vooral het doel gewoon om te handhaven. En dat gaat waarschijnlijk wel lukken. Maar voor nu dus een wedstrijd tegen Arsenal. En ja, we spelen thuis. En Arsenal staat 10e. Wij staan 9e. We hebben evenveel punten. En Arsenal is natuurlijk niet meer zo goed dat als ze waren. Maar ze hebben natuurlijk nog steeds goede spelers. Zoals Aubameyang. Lacazette is ook wel goed. Wie hebben ze nog meer? Ja, wie hebben ze nog meer eigenlijk? Ja, ze hebben op doel Leno en ja, ze hebben ook echt hele slechte verdedigers zoals David Luiz en zo. Wij moeten gewoon met onze snelle spits, Rodrigo, moeten we gewoon door die verdediging komen. En we moeten gewoon gaan winnen. Ik heb hier de opstelling klaargezet dus. En het zijn gewoon dezelfde spelers als normaal gesproken. Gvardiol en Koch zijn allebei geblesseerd. Koch voor nu nog 6 maanden en Gvardiol voor volgens mij iets van 1,5 maand of zo. Dus ja, dat is best wel jammer. Onze linksback Alioski is ook nog eens geblesseerd voor, ik dacht, iets van 2 maanden of 3 maanden. Dus vandaar dat ik met Dallas op linksback speel. En dat is Cooper in de centrale verdediging. Voor de rest wel gewoon mijn favoriete spelers. Rodrigo in de spits. Rechts Wilson. Links Harrison. Cuisance gewoon in de basis. Maar met dit team gaan we dan de wedstrijd tegen Arsenal. En ja, ik hoop dat we kunnen winnen. Het zou echt mooi zijn als we kunnen winnen tegen Arsenal. Dan pakken we wel echt 3 hele lekkere punten. Maar als we gelijk spelen, ben ik er ook wel tevreden mee. En als we verliezen, dan vind ik het wel weer heel erg jammer. Maar ik ga gewoon mijn best doen en we gaan gewoon ervoor zorgen dat we minimaal 1 puntje gaan pakken. Oké, hier zijn we dan thuis tegen Arsenal. En hier zien we natuurlijk Ainsley Maitland-Niles rechtsachter natuurlijk van ons. En hij is overgekomen dus van Arsenal. Dus hij gaat nu weer spelen tegen zijn oude club. Hier is hij natuurlijk wel echt midden rechtsback. En bij Arsenal is het midden rechter vleugelverdediger. En hij kon ook wel goed op rechtshalf staan. Maar wij hebben er natuurlijk echt een respect van gemaakt. Maar ik ben wel benieuwd hoe Arsenal gaat spelen. Ze spelen best wel verdedigend. Ze spelen in de 5-2-3. Dus 5 verdedigers. Wij spelen wel met 1 echte spits. En natuurlijk wel een links en rechts. Maar dat zijn meer middenvelders en dan nog een CAM. Dus ik ben benieuwd of we er een beetje goed doorheen kunnen gaan komen en of een beetje tot ons spel kunnen komen met het verdedigende Arsenal. Maar we zullen het zien. En ik hoop natuurlijk minimaal punten kunnen pakken en het liefst winnen we gewoon natuurlijk wel die 3 punten. Ze zijn altijd welkom. Oké, we hebben hier een vrije trap en we gaan hem nemen. Ik ga hem hier zo in passen en dan kan hij misschien afleggen hier op iemand. Nou oké, dit is zo. Maar soms dan werkt het echt super goed, want wanneer je hem dan aflegt, zoals ik nu dus ook aflegde. Maar dan moet je hem altijd nog even doorpassen, maar er stond verder niemand. Dus daarom heeft het niet goed uitgepakt. Maar soms pakt het wel echt heel goed uit. En ik heb ook best wel vaak al uit zo'n soort actie gescoord. Oh mijn god, wat is dit voor raar doelpunt dan? Even serieus. Toreer daar met het doelpunt. Die bal wordt heel erg zachtjes gepaast. Iedereen in één keer kan hij hem heel zachtjes ook nog eens schieten. En dan gaat hij door de benen heen. Maar echt heel erg zacht gewoon. Hè? Het is echt geen hard schot. Geen idee waarom mijn keeper hem ook niet tegen kon houden. Maar we gaan even de herhaling kijken. Want ik ben wel benieuwd. Hier zien we dus de rechtsbuiten Willian. Loopt een beetje te dribbelen. Zachte paas dan. En dan Toreer die kan schieten. Mijn verdediger die gaat ineens op de grond liggen. Geen idee waarom hij dat gaat doen. Hier kijk wat hij doet. In godsnaam, die verdediger
kan net zo goed niks doen, want hij, ja, hij ging nu gewoon een beetje op de grond liggen. Torreira schiet die bal dan zo door de benen heen van Audero. En dan staan we nu 0-1 achter tegen Arsenal. Dit is eigenlijk wel echt een eerste kans, zoals de eerste kans van de wedstrijd. Want tot nu toe is het een beetje gewoon overpass en een beetje op het middenveld spelen. Maar dit is de eerste aanval voor Arsenal. En die gaat er gelijk in. En dan staan we nu ook al gelijk 0-1 achter. Dus we moeten snel op zoek gaan naar die gelijkmaker. Wilson. Oké, dit is heel erg lekker gedaan. Wilson niet. En nu moet je gewoon 1-1 maken, jongen. Oh, op de paal. Dit meen je niet. Wat zonde. Oké, hier dan een geplaatst schot. En dit was ook wel weer een heel erg lekker schot. Maar de keeper die eraan zat, Leno. We hebben dan de corner. Die gaan we natuurlijk nemen. En misschien dat het wat kan worden. Ik denk het eerlijk gezegd niet. Nee, die bal wordt alweer tegengehouden door een verdediger. Maar we hadden echt een super grote kans. Dus we moeten echt door blijven gaan. Want als we gewoon goed spelen, dan verwacht ik wel dat we gelijk maken kunnen maken. Oké, ik heb hier een vrije trap en we gaan hem nemen met Wilson. Wilson kan best wel goed vrije trap nemen. We moeten hem gewoon echt goed die hoek in schieten. En ik denk dat dit wel goed is ongeveer. Ja, ik denk dat hij naast gaat. Of niet? Oh, op de paal. Wat zonde ook weer. Eigenlijk was hij nog wel goed geplaatst. Als we hem ietsje meer naar links en ietsje meer naar beneden hadden gedaan, dan had hij er eigenlijk gewoon in gezet. Dat hij perfect in de kruising. Maar even daar aan kijken, want waar komt hij nou op de lat of op de paal? Of echt precies het hoekje? Nee, hij komt net op de pad. Dus als we hem iets meer naar links hadden gedaan, had hij er gewoon ingezet. En dan was het echt een prachtige vrije trap. We gaan nu de tweede helft in. En we zijn nog steeds met 0-1 achter. Maar eigenlijk spelen we echt wel beter. We hebben meer balbezit. We zijn dus midden op de aanval. En wat ik ook heel veel merk is dat we echt veel grote kansen hebben. Ik zie echt vaak gaatjes en zo. En als die bal nog goed aankomt, we dan gewoon echt een goede 1-op-1 kans hebben. Maar die ballen komen gewoon heel vaak niet goed aan. Pasen zijn echt slecht. Echt gewoon slordig. Of ja, een speler van Arsenal zit er gewoon net op tijd bij. Dus heel erg zonde, want we hadden echt misschien wel rustig 4-5 van dit soort hele grote kansen. Dat als die paas goed aankwam, dat we gewoon 1 op 1 met de keeper waren gekomen. Maar hopelijk kunnen we dit in de tweede helft weer krijgen. En hopelijk kunnen die paas wel eens even aankomen. Zodat we in ieder geval weer op 1-1 kunnen komen. Kijk, dit bedoel ik nou. Dit is dan wel een goede paas. Het is een beetje een lastig hoek. Ja, en dan Harrison, jongen. Je bent toch best wel snel. Ik dacht dat hij best wel snel was, maar blijkbaar niet. Ja, het was natuurlijk ook Hector Bellerin die wel snel is. Dan een cornertje nu. Dit zal waarschijnlijk niks worden, of misschien. Nee, dit wordt natuurlijk weer niks. Oké, nu zijn we op de aanval. Cuisance hier. En hij is best wel goed hier op een plek. En gewoon schieten dan. Ah, lekker jongens, die zit erin. Wat een lekker doelpunt, jongens. 1-1 gelijk. Eindelijk, want we waren wel echt beter aan het spelen. Sowieso de eerste helft waren we beter. Tweede helft waren we ook wel beter. Alleen Arsenal kwam nu wel met wat meer aanvallen. Maar gelukkig komen wij hier dan op 1-1. En dit is echt gewoon verdiend, want we spelen gewoon heel erg lekker. Hier de herhaling, dus een goede pas van Rodrigo naar Cuisance. Cuisance rent lekker door. En hij had hier echt een mooie plek om vanaf de, gewoon de plek vanaf waar hij kon schieten, was gewoon echt perfect. Hij ziet hem dan in. Hij ging nog wel bijna naast, want hij ging op de paal. Gelukkig dus binnenkant paal. En hij gaat dan zo doen. En dan staan we nu 1-1. Oké, hier dan Helder Costa. Komt echt heel erg gemakkelijk langs David Luiz. Want David Luiz is natuurlijk helemaal niet snel. Hier afleggen op Cuisance. Slechte paas, maar hij kan schieten. En dit is ook weer zo zonde. Het was ook weer echt een slecht schot. En hier hadden we eigenlijk veel meer uit kunnen halen. Want ja, we waren gewoon echt heel goed op de counter. Oké, we zitten in de extra tijd. Hier is Arsenal met de voorzet en mijn verdediger. Dit staat er goed bij. En dan gaat er denk ik elk moment afgefloten worden. Of zouden wij nog kunnen komen? Nee, oké, er wordt afgefloten. We spelen 1-1. En tegen Arsenal vind ik dit wel een prima resultaat natuurlijk. Want Arsenal is wel goed. We hadden misschien wel wat meer verdiend. Want we hebben wel echt veel andere kansen gehad. Arsenal heeft ook nogal wat kansen gehad. Maar wij waren ook gewoon met meer balbezit. We hadden meer op de aanval. En we hebben ook zoveel kansen gehad waarbij we gewoon net die ene paas verspeelde, waarbij net die ene paas gewoon niet goed was. Want als die dan wel goed was, dan waren we gewoon 1 op 1 gekomen. Maar ja, 1-1 dus, 1 puntje. Dus ja, prima tegen Arsenal. We hebben nu de wedstrijd tegen Tottenham. En Tottenham zijn momenteel derde. Dus die doen het best wel goed. Ik had eigenlijk niet verwacht dat ze zo hoog zouden staan. Ik had eigenlijk gedacht, ze staan iets van vierde, vijfde of zesde of zoiets. Maar ze staan dus derde. In ieder geval, het gaat een lastige wedstrijd worden. Wij staan momenteel negende. 18 punten uit 13 wedstrijden. En ja, we spelen wel thuis, dus dat is wel weer een voordeel. Ik heb het team ook alweer klaargezet. Ik heb iedereen erin gelaten, behalve Harrison. Harrison heb ik even gewisseld met Costa. Want Costa is een stuk sneller en misschien dat het wat gaat helpen. Stelt helpt niet, dan kan ik Harrison er altijd inzetten. En hierna hebben we ook maar 3 dagjes, dus dan hebben we alweer de volgende wedstrijd. Wel tegen Aston Villa natuurlijk een mindere ploeg, maar dat is nog. Ik dacht, dan laat ik Harrison ook gewoon gelijk eventjes rusten voor die wedstrijd. Maar met dit team gaan we dan de wedstrijd in tegen Tottenham. Ik ga er nu heen en dan zie ik jullie daar. Oké, hier staan we dan thuis tegen Tottenham Hotspur. En dit gaat denk ik wel echt een zware wedstrijd worden. Want Tottenham heeft echt hele goede spelers. Hier zien bijvoorbeeld Harry Kane. Heeft er alweer 8 in liggen. Jongmin Son speelt hier natuurlijk. Bergwijn. Ze spelen trouwens ook in de 4-2-3-1 opstelling. Dus met 2 controleurs. Dat waren Hoiberg en Fernandes. Verder hebben ze natuurlijk ook al de wereld. Ze hebben Hugo Lloris. Dus ze hebben gewoon echt een heel goed team. En ik ben benieuwd hoe de wedstrijd zal gaan lopen. Natuurlijk willen we gewoon weer minimaal voor 1 punt gaan. Want we willen gewoon die punten pakken. Maar ja, als Tottenham te goed speelt, dan gaat het misschien niet lukken. In ieder geval,
wij gaan wel weer ons best doen. En zoals ik dus net zei, we willen minimaal punten. Dus als we gelijk willen tegen Tottenham, vind ik dat best wel netjes. Want Tottenham staat dus ook derde. Dus ze doen het best wel lekker. En als we verliezen, zou het heel erg jammer zijn natuurlijk. Zou ook niet heel erg onrealistisch zijn. Maar het zou wel jammer zijn. Dus we gaan gewoon minimaal voor gelijk spelen. En als we kunnen winnen, zou het al helemaal mooi zijn. Want dan krijgen we natuurlijk 3 punten. Ah, hier komen we echt heel erg lekker langs die back. We zijn nu met Harry Wilson verder nog hier de Rodrigo. Maar hier gaan we denk ik niet doorheen komen. Oh mijn god, we blijven gewoon aan die bal. Even kijken. Ja, het is zo lastig hier. Oké, dit dan. Nou, oké, kan hij weer niet plaatsen. Maar op zich, deze opzang die we natuurlijk gebruiken, is best wel verdedigend. We zijn met 1 spits, maar we hebben nog een CRM en dan 2 linkshalf. Een linkshalf en een rechtshalf. Maar die zijn ook niet echt heel erg aanvallend. Dus het is best wel lastig om de aanval te komen. En vooral als het team dan ook nog eens verdedigend speelt. Bijvoorbeeld Arsenal was verdedigend. Kwam ook niet altijd echt lekker doorheen. Want we met weinig aanvallers waren. Nu tegen Tottenham ook. Dus misschien dat ik iets ga veranderen. Maar ja, dit is ook de opstelling waarmee Leeds United ook een echt speel. Dus daarom is het wel een stuk leuker om gewoon deze te behouden. Om het echt gewoon wat echter te laten lijken en het gewoon realistischer te maken. Dus ja, op zich hebben we ook wel wat goede wedstrijden gehad, maar dat is dus wel gewoon een beetje een probleem, want we er niet altijd even goed doorheen komen, omdat we met te weinig aanvallers zijn. Dus misschien dat ik bijvoorbeeld mijn backs ook mee kan laten komen, dat komt nog wel eens, maar niet ver of zo. Maar misschien dat ik dat kan veranderen. We zijn trouwens best wel lekker hier tegen Tottenham. We zitten nu in de 40ste minuut. We hebben best wel wat goede kansen gehad. We zijn echt veel beter aan het voetballen dan Tottenham, merk ik. We hebben meer balbezit. We zijn veel meer op de aanval en volgens mij heeft Tottenham, ja, ik denk wel 1 kansje gehad. Oh hier, ja, we hebben 51% balbezit, dat is net wat meer balbezit. We hebben 0 schot op doel zaten, dat klopt dan niet, want we hadden net wel een schot. Tottenham wel 1 schot, maar ook niet echt iets heel groots. Dus we moeten gewoon zo door blijven gaan en als we ergens door blijven gaan, dan verwacht ik wel dat we binnenkort de voorsprong kunnen gaan pakken. Oké, hier dan, dit is een hele lekkere steekpas na Rodrigo en nu moet je gewoon scoren. Oh mijn god, jongen. Speelt hij die bal te ver voor zich uit? Wat een sukkel, even serieus, jongen. Oh, wat een lul, jongen. Hij verspeelt zo hard onze kans. Oké, hier zijn we op de aanval afleggen. Hier op Wilson. Oké, dit moet dan toch een doelpunt worden. Schiet maar. En die zit erin. Lekker, jongens. In de 49ste minuut. We zitten echt net in de tweede helft. En we zijn er dan 1-0 voor. En ook meer dan verdiend. Eigenlijk hadden we in de eerste helft al voor moeten komen. Met die kans van Rodrigo. Maar hij verspeelt die bal zo hard door hem te ver voor zich uit te spelen. Maar nu dan Harry Wilson. Hier gaan we de herhaling kijken. Dus waar hij met Cuisance. Cuisance kon er niet langs, maar dat zag ik goed. Dus ik draaide. Ik legde hem af op deze gast die dan uiteindelijk de assist geeft. Die legt hem af op Harry Wilson. En dan schiet Harry Wilson maar mooi in de hoek. En even kijken. Ja, hij zit weer in de lang. In de lange hoek, de linkerhoek. Keeper kon er niet bij. En er staan we nu dus 1-0 voor. Dus het gaat echt lekker. We gaan natuurlijk door. En het zou ook echt heel erg mooi zijn als we ook nog die 2-0 kunnen gaan maken. En hier valt dan de 1-1 door. Een best wel mooi doelpunt hoor. Die zit echt perfect in die linker onderhoek. Maar dit komt natuurlijk niet goed uit voor ons. Want nu staan we weer gelijk. En we stonden net natuurlijk voor. Het is Dele Alli met het doelpunt. Ja, wel gewoon een mooi doelpunt. Eerlijk is eerlijk. Hij zit gewoon perfect in die linker onderhoek. Dus daar kunnen we niet zo heel veel van doen. Hier gaan we de herhaling kijken dus. Even kijken. Nou, een Harry Kane aan de bal. Die legt hem af hier op Dele Alli. Dele Alli schiet hem gewoon in één keer. En die gaat dan gewoon echt die linkerhoek. En ja, de keeper kon er natuurlijk ook niet bij. Er stond ook niemand die de slot kon blokkeren. Dus dan staan we nu weer 1-1. Als het 1-1 blijft staan, vind ik het ook niet erg. Maar als we achterkomen, dus aan, zou ik het wel erg vinden natuurlijk. Dus we gaan gewoon nog steeds op zoek naar die voorsprong weer opnieuw. Want we willen sowieso winnen natuurlijk. We hebben nu nog 20 minuten de tijd daarvoor. Dus ja, als we gewoon nog steeds zo goed blijven spelen. Want op zich, we spelen nog steeds goed. Hebben we nog wel wat kansjes gecreëerd. En we moeten gewoon even nog wat kansjes creëren. En misschien dat er weer een goede kans is met uiteindelijk het doelpunt. Oeh, wat een kansje. Maar gelukkig dat de keeper even weer een goede redding maakt. Oh mijn god, hier zijn ze erdoor. Het is zo oneerlijk, jongen. Dan komen we hier op achterstand in de 86ste minuut door een doelpunt van Harry Kane. Ja, het is wel weer opnieuw een mooi doelpunt. Maar het is echt tegen de fouten in. Want wij zijn veel beter aan het voetballen. We hebben veel meer kansen, meer balbezit. En ja, dan komt Tottenham in één keer zo. We waren ook gewoon echt in de tweede helft. Zijn ze in één keer veel beter aan het voetballen. De eerste helft was echt voor ons gewoon. We waren continu op de aanval. Veel meer balbezit. En de tweede helft is dan wel in één keer voor Tottenham. Met meer kansen dan ook gewoon 2 doelpunten. En dan staan we nu dus achter in de 86ste minuut. En ik denk niet dat we nog goed kunnen gaan maken. Maar we hebben nu nog ongeveer 4-5 minuten. En om dan nog even gelijk te maken, ja, dat gaat lastig worden. Oké, hier dan een hele goede steekpas naar Kelly. Oké, Kelly, jij moet er nu gewoon echt weer gelijk van maken. Oh mijn god, jongen. Schiet je hem nou serieus zo hard over of is het een overtreding? Er wordt hier wel een gele kaart gegeven, maar ik weet niet of wij nu ook een vrije trap krijgen. Volgens mij niet hoor. Nee, echt jongen. Wat is dit ook voor slecht schot? Kelly, kom op man.
Nou, nog een paar seconden te gaan. Nog iets minder dan een minuut. Hier is Tottenham op de aanval. Hier Gareth Bale natuurlijk ook weer terug bij Tottenham. Maar ja, we moeten het nog heel even voorhouden. Oké, lekker verdoverd. Ja, we gaan sowieso niet meer kunnen aanvallen. Nee, inderdaad. We worden weer gelijk afgefloten. We verliezen dus met 1-2 tegen Tottenham. En dit vind ik wel heel erg jammer. Maar we waren gewoon echt beter dan hun jongen. Dit staat gewoon nergens op. We stonden 1-0 voor. Toen gingen we de rust in. Toen in de tweede helft kwamen we weer op 1-1. Hadden we nog steeds best wel wat aanvallen. Hadden we eigenlijk ook wel weer gewoon op voorsprong kunnen komen. Toen kwamen hun in één keer op 1-2. En net hadden we het ook gewoon weer gelijk kunnen maken. Maar we verspillen die aanvallen gewoon zo hard elke keer. En we kunnen ook heel vaak geen aanval goed creëren. Omdat we met te weinig aanvallers zijn. En tegenstanders ook gewoon goed verdedigen en zo. Dus het is wel echt heel erg jammer. We hebben nu de wedstrijd tegen Aston Villa. We spelen uit. Aston Villa staat momenteel 13e. Wij staan 11e. Eigenlijk staan we 10e, want we hebben 1 wedstrijd minder gespeeld dan Everton. Maar ja, we moeten deze wedstrijd gewoon gaan winnen. We moeten weer 3 punten gaan pakken. En we moeten gewoon weer omhoog gaan in de ranglijst. Ik heb de opstelling ook alweer klaargezet. Ik heb een paar aanpassingen. Ik heb Robertson ingezet in plaats van Cuisance. Harrison staat weer linkshalf. En verder heb ik Bedard die erin staat in plaats van... Even kijken, Cooper. Dus dit zijn de veranderingen. Deze wedstrijd gaan we natuurlijk simuleren. En we gaan hem niet snel simuleren. We gaan hem gewoon de normale simulatie. Ja, ik weet niet echt hoe ik het anders kan noemen. Hier zien we ook de opstelling van Aston Villa. Natuurlijk Grealish die wel goed is. El Ghazi, Wesley, Oxlade-Chamberlain speelt hier nu. En op rechtsback hebben ze Maddy Cash. En Maddy Cash is echt goed. Ik ken hem nog van FIFA 20. Toen wou ik hem misschien gaan kopen bij een van mijn career modes. Ik weet niet meer welke. Ik dacht misschien Borussia Dortmund of zoiets. Maar in ieder geval, we gaan de wedstrijd dus simuleren. En ja, we moeten gewoon gaan winnen. We moeten gewoon 3 punten gaan pakken. Ik hoop natuurlijk dat ik niet erin hoef te gaan springen. Dat mijn team het gewoon zelf kan doen. Maar ja, mochten we in één keer daarachter te komen te staan. Of staat het in één keer gelijk. Dan moet ik er natuurlijk wel in. Want ja, we moeten gewoon gaan winnen. Nou oké, we gaan eindelijk beginnen. Maar als er dus wat gebeurt, dan zien jullie dat. En stel we komen op achterstand, dan gaan we natuurlijk de wedstrijd in. Hier is Aston Villa op de aanval. Een verdediger die lijkt die bal te pakken of de keeper. Oké, het is een corner voor de Aston Villa. Maar Aston Villa is tot nu toe echt gewoon alleen maar op de aanval geweest. Echt gewoon, ja, ze doen nu de 21ste minuut. Ik denk dat ze een kwartier lang gewoon al op de aanval zijn. Ze zitten de hele tijd maar hierboven. Ze komen er gewoon maar niet langs. Maar ze blijven dat ook maar staan. Hier dan veroveren wij de bal. Dus misschien dat wij nu eigenlijk op een aanval kunnen gaan komen. Maar tot nu toe speelt Aston Villa dus best wel goed. En hier zijn we dan wel 1-0 achter. Oké, we gaan erin. Het is Wesley met het doelpunt. En ja, nu moeten wij erin gaan. Want er moet wat goed gemaakt worden, jongens. Het gaat niet echt heel erg lekker. Aston Villa speelt best wel goed, merk ik. Kiezen bijna alleen maar op de aanval. Dus ja, nu gaan wij weer spelen. En nu moeten wij gewoon sowieso op zoek gaan naar de gelijkmaker. En daarna moeten we gewoon doorgaan voor de voorsprong. Want we willen gewoon die 3 punten pakken. En al helemaal tegen Aston Villa. Oké, hier, dit is lekker, jongens. Oké, nu moeten we ook weer gelijk maken. Wie is het? Gleeg, denk ik. Ja, Gleeg met de kaartschot. En weer ging je dus bijna over. Maar hij zit er gelukkig in. We staan weer 1-1. Dus dat is helemaal top. We gaan niet weer verder met de simulatie. Want 1-1 is nog niet genoeg. We moeten natuurlijk voor de voorsprong gaan. Maar hier gaan we even herhalen. Kijk, dus een assistje van Rodrigo. En het was echt een lekkere paas. Dus stond Gleeg dus 1-1 met de doelman. Hij deed nog heel veel een klein stukje door. En zit hem dan gewoon kaart in. Hij ging best wel hard erin. Hij ging ook nog dus bijna over. Net als toen in de vorige wedstrijd tegen Tottenham. Toen we ook gewoon kaart die boven schoten met Gleeg. Maar. Ja, dit keer gaat hij dus wel gelukkig in. En nu zijn we weer 1-1. Oké, hier een hele lekkere pas naar Harrison. Oeh, wat zonde. Oké, maar we hebben nog steeds de bal. Oké, even kijken. Hier kunnen we doorgeven. Dat kan natuurlijk. Het is geen buitenspel. En hij zit erin. Wat een lekkere aanval, jongens. Wat lekker. Oké, we gaan nog steeds gewoon door. We gaan ook op zoek naar de 1-3. Want voor hetzelfde gaan we komen we gelijk weer op gelijke stand. Maar dit is zo'n lekker doelpunt, jongen. Hiervan moeten we echt herhalen kijken. Dus heerlijk gedaan van Rodrigo op het eerste. Want ja, Rodrigo die deed daar zo'n nepschot. Kapte weg. Daarna pas we die bal op. Volgens mij Roberts. Hele lekkere pas dus van Roberts. Naad Harrison en Harrison. Dan die plaatst die bal ook gewoon heerlijk, jongens. Ik dacht eerst wel even dat het misschien nog buiten spel was. Maar dat is er dus gelukkig niet. Hij telt natuurlijk. En er staat nu dus 2-1 voor door. Echt een heel erg lekker doelpunt van Jack Harrison. Hier een steekpas naar Robert schieten en die zit erin. Maar telt deze ook? Nee, volgens mij is hij buitenspel. Nee, oké, deze buitenspel, jammer. Oké, hier, dit is weer lekker. Harrison opnieuw op de aanval schieten. En het is 3-1. Lekker, jongens. Ja, de wedstrijd is 100% beslist nu. Want we zitten ook al een beetje aan het einde van de wedstrijd, volgens mij. 83ste minuut. Ja, 83ste minuut. En het zijn dan nu 1-3. Dus Aston Villa gaat echt nooit nog even 2 keer scoren. We spelen echt supergoed. Ik weet niet waarom we nog op achterstand kwamen bij die simulatie. Want sinds ik aan het spelen ben, merk ik wel echt dat we beter zijn. Ja, Aston Villa is natuurlijk niet slecht. We hebben nog wel wat kansjes gehad. We zijn dus nog wel een paar keer op de aanval geweest. Maar wij spelen wel echt beter. Ik ga gewoon door met de wedstrijd tot het einde van
de wedstrijd, want ja, we hebben nog een paar minuten te gaan. En op zich is het ook wel een leuke wedstrijd om te spelen. Oké, we zitten in de laatste paar seconden van de wedstrijd. Dit is Aston Villa met de bal op de aanval. Hier de ene iemand op de flanken, daarvoor zie ik een spits. Hier nog iemand trouwens. Maar ja, dat zal wel bijna worden afgefloten. Oké, hier zijn ze dan toch wel gevaarlijk. En dit doet hij ook wel goed. En dan scoort hij ook nog even. Oké, hij scoort uiteindelijk nog. Ik weet niet wie het is. Het is Oxlade Chamberlain. Die maakt er nog even 2-3 van. Gelukkig dat wij nog even die derde erin hadden geschoten, jongens. Anders stonden we nu gewoon gelijk, hè. Maar dit is echt heel erg lekker. Hoeveel minuten hebben we nog? Ja, echt een paar seconden. Ja, er wordt gelijk afgefloten. We winnen dus met 2-3. Heel erg lekker, jongens. We pakken eindelijk weer na een lange tijd. Nou, niet per se na een hele lange tijd, want we hadden laatst nog tegen Southampton gewonnen. Maar gewoon in ieder geval, we hebben weer 3 punten erbij. Dat is hartstikke mooi, want we willen gewoon zoveel mogelijk punten. En 3 punten is gewoon hartstikke lekker. We hebben nu de wedstrijd tegen Sheffield United en zij staan de 12e, wij staan 10e. We hebben 21 punten, hun hebben er 18. Dus ja, het scheelt niet heel veel, maar we zijn sowieso wel beter. Sheffield United heeft niet echt super goede spelers. Ze hebben een paar goede spelers, maar sowieso niet echt van topklasse ofzo. Wij hebben in dat tussen wel misschien echt topklasse spelers, zoals Harry Wilson, Rodrigo, Guzans is lekker bezig. Eigenlijk is iedereen wel lekker bezig, want iedereen heeft ook echt plus 5. Harrison heeft dan plus 4, maar voor de rest iedereen minimaal plus 5 en sommigen zelfs plus 6. Dus dat gaat echt super lekker. Iedereen is hartstikke scherp, dus dat helpt sowieso. We hebben ook dus weer lekker gewonnen tegen Aston Villa met 2-3. Tegen Tottenham speelden we goed, tegen Arsenal dan gelijk, maar speelden we ook goed. Maar nu dus de wedstrijd tegen Sheffield United. We hoeven niemand te laten rusten, want na deze wedstrijd hebben we 5 dagen rust. Dus ja, dan is iedereen wel weer fit genoeg. We gaan deze wedstrijd dus simuleren, dus we willen ook nog eens thuis. Dus ik ga hem gewoon snel simuleren en ik verwacht gewoon dat we dan gewoon gaan winnen. Dus we zullen het zien. Wat wordt het? Het wordt 1-1. Dit staat toch gewoon even serieus. Het staat toch nergens op. Kan ik het nog opnieuw doen? Even kijken hoor. Zal wel weer niet. Echt jongen, wat een bullshit is het spel ook, hè. Wat dan spelen we 1-1? We hebben zulke goede spelers. Dat team van Sheffield United staat gewoon nergens op. We hebben veel betere spelers. En dan spelen we 1-1. Het slaat gewoon nergens op. Ik weet niet wat dit ook weer is. Het zit hier lekker te laden. Nou, we hebben dus nu 22 punten uit 16 wedstrijden en we hadden gewoon moeten winnen, man. Echt, jongens. Sheffield United, het is helemaal niks. We lopen dus nu weer opnieuw punten mis. En het gaat niet echt lekker. We lopen echt zoveel punten mis en ik ben er eigenlijk ook een beetje klaar mee nu gewoon. We hebben dan wel weer tegen Aston Villa gewonnen, maar ook dan tegen Tottenham zwaar onterecht gewoon verloren. Want we hadden eigenlijk gelijk moeten spelen of we hadden gewoon moeten winnen. Tegen Arsenal dan nog wel oké, 1-1. Maar verder ook, hier voelt ook super veel verloren gelijk. En sowieso die simulaties staan echt gewoon nergens op. Want we hebben tot nu toe, elke keer als we hebben gesimuleerd, ook tegen mindere tegenstanders, dan verliezen we elke keer of spelen we gelijk terwijl we gewoon het betere team zijn. Maar ja, in de volgende aflevering hebben we ook weer wat lastige wedstrijden. We hebben een wedstrijd tegen Manchester City. Gaat weer lekker lastig worden. Tegen Crystal Palace, nou moeten we gewoon echt 3 punten gaan pakken. Tegen Burnley moeten we 3 punten gaan pakken. Weer een wedstrijd tegen Leicester. En ja, dan moeten we minimaal 1 puntje pakken. En ook nog een wedstrijd tegen Newcastle. Nou, dan moeten we ook gewoon 3 punten gaan pakken. Maar ik weet niet of we ze alle 5 gaan spelen. Dat zie ik dan wel. In ieder geval, we hebben dus wel weer wat punten gepakt. We staan momenteel 10e. Het gaat niet super goed. Maar het gaat ook niet super slecht. Want het doel is natuurlijk gewoon handhaven dit seizoen. En dan volgende seizoen wil ik wel gaan kwalificeren voor Europa. We moeten gewoon zorgen dat we boven de 17e plaats bij blijven staan. En dat gaat denk ik wel lukken. 10e plaats is niet heel erg verkeerd eigenlijk als je het zo bekijkt. Want je ziet hier allemaal andere topclubs. Je ziet Leicester boven ons, Wolverhampton, United, Arsenal, Chelsea, Tottenham. Ja, gewoon allemaal topclubs. En het valt nog wel mee hoe slecht we bezig zijn. Maar ik had eigenlijk wel wat meer verwacht. En hopelijk gaat het er nog komen natuurlijk. Want we zitten nog ineens op de helft. Hè. In totaal heb je volgens mij, even kijken, 38 wedstrijden. Dus even denken, 38 gedeeld door 2 is dan 16. 16, nee, is 19. 19 wedstrijden, dus nog 3 wedstrijden te gaan. Dan zitten we alweer op de helft van het seizoen. Dus ja, we gaan wel lekker. Maar ik hoop dat jullie deze video leuk vonden. Vergeet niet te liken en te abonneren. En zet ook even dat belletje aan. Want dan krijg je een melding wanneer ik een nieuwe video upload of wanneer ik live ga. En dan zie ik jullie weer bij de volgende video.